RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Het tiert voor het prachtige blomke en dat moet weer een mooi plakje krijgen ergens bij u in de regio. Benijd waar het dit keer is. Nou, daarvoor hebben we 2 gasten hier rond tafel zitten. Dag man. Goeiedag. Ja, welkom in de studio. Eens een keer een hoorplakje natuurlijk, hè? Bedankt. Ja. Hoor. Maar misschien wel even goed om te zeggen waar we hier rond tafel hebben. Als ik het goed heb, dan zit hier Jan Bos. Ja, dat ben ik. Jan Bos en we hebben Fouke Oberman. Helemaal. Nou, helemaal. En Jim had, je bent er min of meer... hoe mag ik dat nou even netjes zeggen? Het blomke is om bij een tron oor. Maar die is nou op vakantie. En die gaat Jim naar voren komen om te vertellen waarom had diegene die wij straks mee kon praten. Waarom had zij nou, want het is een zij. Waarom had zij nou dat blomke verzinnen? Nou, de zij en hij. Zij, eigenlijk de hele club compleet natuurlijk. Ja, ze zitten met hen beiden. En ze helpen voor de stichting. Een hele preuren. En welke stichting hebben we het over? Stiepel Noord, Eerst Europa. Stiepel Noord, Eerst Europa. Ja. En wat houdt die stichting in kwart? In het kwart is gewoon een paar kleine samenleving. En voor de rest uit wel alles, maar klein is wel de hoofdzaak. En waarom nou zij? Ben het nou echt... Vertel eens hoe die meesten binnen. Nou, die meesten die gaan echt... Hun hart die staat hier voor de medemens. En ik had vroeger zelf in die werkgroep zitten. En ik had er ook zelf geweest. Ja. En als toen juist die meesten dat het nodig gaan in het platteland daar. Hun hart staat hier voor de medemens om daar wat voor te doen. Nou, en daarom nou eens een keer wat oorsom. Of het is een keer oorsom. Wij hebben een prachtig mooi blomke. En Gaatse Bosma is voor u op locatie, of nee Gaatse? Ja, dat klopt. Ik ben gearriveerd. Je bent gearriveerd. Nou, neem eens mij in, was daar al je just. En ziek je erop, zoek ze. Is goed. Het is een heel mooi bosje bloem deze keer. De wespen vinden hem echt heel mooi. Dus dat is echt heel fijn. En het is kant. Het papier gaat er steeds omheen en weiden. Dat is een beetje... Ik zal even zien. Nummer 26 wie het, hé? En wie spaart wat papier, kwam mooi uit. Ja, had ze een Volvo? Nee. Een VW. Een VW. Ja, die is ook... Nummer 26. We gaan even hier wat verder. We gaan gewoon achterom. Even zien, hè? Ja, een VW. Zo'n Passat. Ja, maar terug u erin een rugzone horen. Rocht u erin. En deze mensen maakt haar. Die hier roogt van mij. Maar de Passat. Even zien. Jelle. Ik ben op zoek naar Jelle. Jelle en Jannie. Ja. Die gaat uit. Gewoon roogt uit. Huppakee. Ik reed op jongen even. Het komt altijd goed. Even hoe dat blomke, hoe ziet het eruit? Kerst hem omschreeuwen? Ja, heel mooi blomke. Willem, hoe heet het, die middelste blomke? Ik ben het zo goed met bloemen. Ik ben een hele mooie bloem. Willem is echt net zo goed met bloemen. Ik vind dat hebben we. Heel al mooie kleurtjes, mooie roze en mooie peers en mooie roosjes, chocobi. Ik zeg van alles. Ik kon heen, ik zal zien dat ik een doorbel en laten kennen. Ja, ik ben benieuwd. Ja, we gaan onder de eren boven een heel mooi hinderke haast je nog niet naartoe, maar het is een mooi hinderke Willem. Mooi. En je staat al bij de donder. Ik ben hier gewoon hoor. Misschien jij hem nog? Ja, Volk. Ja, Jelle en Jannie. Ja. En is Jelle dus? Ja, Jelle is dus. Nou, zou Jelle wel even komen wonen? Ja, weet ik net, jong. Jelle! Jelle! Ja, woont toen we. Goeiedag, Jelle en Jannie. Wie ben je namens RTV NOF Zomerradio? En ik heb hier iets heel moois in de hand. Een heel mooi blomke. Want in de studio bij u zijn 2 gasten nou. En die gaan jou opdoen voor het blomke. Want jou zetten jou mijn hart en ziel in voor een stichting. En wat voor stichting is dat? Stichting Stiepel Eerst Europa. En wat doe je hem daar zelf, ja? Ik had niets al jet, maar ik ben al beneden. Oké, nou weer door het deeltransporten voor hoofdzakelijk Roemenië. Roemenië. En dan ga je daar komen. Hoe mooi vinden die mensen dat? Hoe kan je dat omschrijven? Ga je met wat moois deel komen van hun? Dat is heel moeilijk. Dus, sommige mensen die binnen al die jaren, die zijn er al iets aan gewend. In het begin kunnen ze dat net begrijpen dat ze zoiets samen krijgen. Nee. En dan vragen ze, waarom? Wat maar voor de waan wie denk het? Waarom? Ja, we hebben het over verzinnen eigenlijk, dat je dit voor je door. Ja, klopt, ja. En daarom zitten Jan en Fouke in de studio, in de Westdrain van RTV NOF. En je gaat je opjoen van het blomke. En we zijn dit blomke, dat komt heel goed op plak. Want ik vind het knap. Want hoe lang doe je dit al? Hoe lang doe je het al? Ik haast 20 jaar.
Nou, een beetje kwaad, denk ik. Ik weet het niet. Zo'n 90 zijn, 90. En hier werd iets gezegd hoor, het is net van Dij en net van Wieke, maar het is dus al van 20 jaar om het samen te zeggen. En dat is net vanzelfsprekend. Dus eigenlijk is dit Boskjebrommen nog te liet, maar het wordt je van harte kunt. Jou hebt een heel mooi plakje. Ja? Alsjeblieft. Hartstikke mooi. Janne Fokker zit in de studio, wil je nog wat zeggen? Nou, Fouke en Jan, jongen, hartstikke bedankt. Dus, je hebt toch direct lieke goed aan mij, dus wie doet het net alleen natuurlijk. Dus, daar ben Nee, ik die hebben gelukkig vrijwilligers die dus helpen. Ja, Ja, ik meer ben doen we afhankelijk meer van de mensen die het spullen jou, wat wie dus wij trouw aan kennen. Hè, dus. En ik jij hem een keer dat jij jou net, een van de beide mannen zei dat je hem wel meer door dan hun om het samen te zeggen. Dus vandaar dit blomke. Jou is een heel mooi plakje. Echt verzinnen. Ja? Berg nog. Dankjewel. Nog een heel goed weekend. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.